Het is intussen half februari en het voorjaar komt eraan. Oké, buiten zou je dat nog niet 1, 2, 3 zeggen, maar binnen bij de tuincentra echt des te meer. Dus ik zou zeggen, kom uit die stoel vandaan, want ja, hoe lang staan die potten bij jou in de tuin eigenlijk al leeg? Precies, veel te lang. Tijd om daar wat aan te doen. Buitenpotten hebben natuurlijk altijd een gat onderin, hè? Om dat overtollige water weg te laten lopen. Wat ik altijd doe, ik pak een paar kleine plantenpotjes, want ja, die zitten om die planten, die moeten er toch af. Die stapel ik op elkaar, dat de gaatjes niet zoveel tegenover elkaar zitten. Zet ik onderin en dan gaan we hem rustig opvullen met potgrond. Dan blijft dat mooi op dat gat staan en dan verstopt hij niet zo snel. Kijk, dat past natuurlijk net niet. Even een beetje plat drukken, die kluit. En daar moet je dus ook niet te bang voor zijn, hè? Ik bedoel, die plant krijgt er niks van. Gewoon plat maken en erin. Ja, hoe simpel kan het eigenlijk zijn, hè? Een anthracietkleurige kunststof pot. 3 Festuca glauca. Dat is een wintergroen siergrasje. En klaar ben je. En eerlijk gezegd, dit is gewoon het hele jaar door mooi. Dus hoezo nog lege potten in de tuin? Kom op, hé. Wat je natuurlijk ook kunt doen, is met zo'n bak helemaal uit je dak gaan. Gewoon allerlei soorten bij elkaar pakken. Dus wat violen, primula's, bolletjes of pot, maakt niet uit. Dan kan je natuurlijk alle kleuren door elkaar gooien. Maar in dit geval gaan alle geeltinten bij elkaar. Vanaf het moment dat je dit hebt gevuld, is het al één groot feest in je tuin. Zet het gewoon lekker op het terras, dat je van binnen naar buiten kunt kijken. Kijk, dit groeit nog uit. Die violen gaan groeien. Die tulpen en de narcissen, die komen uiteindelijk op. Dit gaat echt naar een enorm hoogtepunt toe. Als die bolletjes op pot zijn uitgebloeid, knip je ze gewoon terug. Zijn de primula's uitgebloeid, haal je ze eruit vandaan. En die viooltjes, die laat je lekker staan, want die worden nog veel en veel mooier. En dan vul je hem gewoon op met eenjarigen. Blauwe labelia's. Staat erg mooi bij die gele violen. Wat ben je aan het doen? Even potje schoonblazen. Dat is altijd beter dan vegen, hè? Want dan krijg je van die vieze strepen. Kijk, wat ik bij deze pot heb gedaan is ten eerste de bloemkleur op elkaar aan laten sluiten van de viool en de helleborus. En die kleur juist uitgekozen bij de kleur van de pot. Kijk, als je toch bezig bent, op deze manier krijg je dubbel effect. Fijn. Heel fijn. En als je dan toch bezig bent voor buiten, vergeet binnen niet. En kies dan gewoon eens voor iets compleet anders. Ik bedoel, knalt dit? Zo, dag en wel, hè.